1, 2. Wat een zoeman. Haha, waar die ene man, wai? Abang, Hasek wel wai wai. Hawai ze aan die andere kant. Ik is van die hos. Zij kan maar niet kan gagara op die dang laat ons fos. Hos aan nou op no maar zit wat oots aan nou dala. De dala ik zeg ik is must dala. Kijk die oots aan mij toe. Die is on. Saya likken dangen. Dangen om te maken. Zij maken niet vaya. Zij maken plannen op plannen. Zij zeggen maar wat is die nou? We zijn nou nes kon company. Oces akalan laikis wat wel zijn bij je game. Outlook ik asukan dan nika inlik latukan win. Dan zij wel uka competitive yang bansay bagya bastay. Oces siya no mistakes. Tip yang bodle uka get now wat bansay you kan now in so kay ay van oces gary. Ay. Die is maar ik, lekker naar big. In zijn fiets en ons aan de pik. Uncle Lee, op die diks. Daar is een ID, lekker naar big. Die is aan Lincoln. Yo, kijk eens, hij moet ons voelen. En zit aan maar cool. En is pas van de pijp. En is pas van de pijp en is stoot tot zijn wiet. En is net aan de wit. En ook kijk in mijn team. En mijn team is die beste, maar ooit zijn team. Net die beste, maar kijk aan de oudstijd. Die zijn niet van tijd, die is een niet van ja. Laat ons lekker kak maar. No sa ni pesta, saya tak sadar melapa. Saya lekat di spesiesta, saya dawat ansus kasta. Saya tak kata masua, masih meeting ke asyik pesta, masih kata masua. Aku pada ku kalaras, aku pen kop, mau nak besuk. Ando betul kau win kopi, ini belayan no des topi, di topi fini, mau kau sopis kopi, ini kawan no di kopi, hatu kan di opi. Ik ga tak op Europe, zij weet dat ooit zo stop nou. Maar ooit zo team yang, ons Vitos repan van jaren was het weer geweest uit die kaimai. Toen kom ons weer terug, toen wij zijn van al die mensen. Van die al die mensen, ons kan het dan doen. En ze weten wat hij uit mijn naastbod. Die is mijn droom nou, wat ik kan fight nou. Ik kan weten dat ik een saboe nou. Ook een rijden ze wel een compé nou. Ik kan weten dat ik een saboe nou. En die in de wit dat ik een saboe. Padahal rata satu di basta. Ikut tayo kanan skasta. Kiva main nakis, stop nakis. Pasal kanan semua shasta. Padahal rata satu di basta. Ikut tayo kanan skasta. Kiva main nakis, stop nakis. Gimana nakhias kaki? Mulu kanan ni plaatje van het. Wij gaan al lekker mij rachi. Yo, en ik kijk die ID en ik als resep en ze weten en ik doe het aan. Je had een ID als een anker voor een anker ID. Ja, als anker Lincoln. Yo, kijk die wagen in die en als ik aan de blik nog, lekker wit nog. En het dan man, wat gaat aan dan? Nieuwe plan man, zet er niet gang man. Zet er nou aan en ik gang en ze weten wat ooit is nog top nou. Kijk in mijn auto, de oost is een lamma. Die is mijn droom, maar wat ik had een fight nou. Ik kan weten, dat mijn naam zo van ik is nou top nou. Ik is een water, maar wat dan nou praat nou. Ik kan weten, schat aan mijn pina. Ik kan weer kan ook niet mijn body. Ik kan weten, geen aan mijn body. Ik kan gooi een body aan likken. Ik kan weten, ik is nou top nou. Ik kan amper zoals water man. Set up in pieces, I'm always peace. Set up in these. Tapos wat kan na tu release. Ose tadi, asalaw iyo bibit sa jakata dan mura na leka. Elas leka, esa mura dula na leka. Fuk, pag dinalang suweta. Os kasama Jordan, alas sa mountain, balaan. Het is panaan, het is kat in jouw pina. Ik kan weten, ik beweeg gaan niet naar mijn pina. Ik kan weten, ik is nou koud dat. Ik kan weten, is kat aan mijn pina. Yo, het is wit, is kat aan mijn pina. Ik is pina, ik is koud dat. Het is wit, is kat aan mijn pina. Ik beweeg gaan niet bij jou. Ik kan weten, ik laat maar nou aan nou. Yo, ik kan weten, ik laat maar nou aan nou. En ze eten mij als een bombie. Ik kan weten, ik is nou top nou. Amper zoals waterman, wow. Haha, ik kan stop nou, ik kan stop nou. Ik kan weten, ik is nou koud dat. Ik beweeg gaan naar mijn benen. Ik kan weten, ik is aan koud dat. Yo, hey, jara man. Ik kan spelen nou, ik kan koud dat. Ik kan klam nou aan en naar body. Ik beweeg gaan, niet naar body. En ze weten, ik is nou koud dat. Yo. Oh my god, ik kan je maar doen en ze weten, ik was hier fucking high. Wow, haha.